had daar opeens zoveel trek in. Mag mijn pillen. Wordt het enige artje vanavond. Ik blijf hier wel staan. Wat voor film? Actie. Goedemorgen, Merry Christmas, day 2. Het is vandaag tweede kerstdag en wij beginnen de dag weer met een smoothie. Ja, gisteren uitgeprobeerd en het beviel wel. We moeten toch goed voor het lichaam zorgen voor een goed herstel. Voor de rest ga ik eerst even dit ding aanzetten en laten jullie helemaal bijpraten. Ik zeg cheers. Op. Jouw herstel. Cute. Zo lekker, man. Eindelijk een smoothie gevonden die Bruce dus ook lekker vindt. Ik vind smoothies fucking lekker. Alleen jij doet, soms doe jij alleen maar groenten erin. Dat moet gewoon... wel een beetje gezond blijven. Ja, maar dan moet komt fruit is toch ook gezond? Maar deze. Daar zit dus banaan. Courgette. Spinazie. Appel en barista amandelmelk in en de fining touch is een beetje kaneel en een beetje speculaaskruiden. Maar goed, wij zullen jullie even een update geven, want het is inmiddels dag 3 na de operatie. En de operatie is goed gegaan, dat is positief. Ze hebben mijn meniscus aan beide kanten binnen en buiten kunnen terughechten. En nou, de kruisband is ook weer gemaakt. Dus eigenlijk, ja, hoe het beste kon gaan, is het beste verlopen, de operatie. Dit is het lijstje met medicijnen. Ja. Om 8 uur moet je 6 dingen. Om 12 uur 2, om 2 uur 1. Om 6 uur moet je 2 dingen en dan 's avonds moet je... een injectie en ook nog oxycodon. Dat was echt een kut. Hoe heb jij de eerste nacht ervaren? Ja, niet. We zien ook allebei echt verrot uit. Graag gedaan. Ik zie... Dan moet ik iedere keer naar de wc en dan vraag ik aan Bruce, mag ik mijn pillen? Maar dat is wel echt zo'n hele onderneming elke keer. Ja, want ja. Het is gewoon je been uit bed tillen. En mag hem natuurlijk nu nog niet belasten. En ik kan hem dus zelf ook niet optillen. Dus Bruce moet mijn been letterlijk verplaatsen als ik zo... de bank zit. Nu zit ik gestrekt. Als ik er dan af wil, moet hij hem eerst soort van naar beneden tillen. Het is nu tweede kerstdag en we zitten weer samen op de bank. Ja, we hebben al 6 kerstfilms gekeken. Jij drinkt dus... zo langzaam. Ja, maar door een rietje drink je ook niet veel. Moet jij nou je keel openzetten en gelijk anders naar binnen tikt. Lekker. Ik vind het best knap, zoveel groente op een nuchtere maag voor jou. Ik ga nog even slapen. Dit is waarschijnlijk echt zo. Nu even boodschappen doen. Want ik had echt enorme cravings opeens naar een lekker wit bolletje met schuddebuikjes. Ik had er opeens zoveel trek in en ik ben ook wel echt heel moe. Voor de rest gaat het wel goed. Ik ben een tevreden mens. Heerlijk. Oké, hallo. Het is vandaag 31 december. En ik vergeet bijna het lekkerste deel van mijn koffietje. Hallo! Ik heb wel heel veel zin in vanavond, want Bjorn en Lisette komen hierheen. En we gaan uitgebreid koken. En oh, lekker. Wordt het enige artje van vanavond, kan ik je wel vertellen. Het kost 7%. Oké, ik ben echt slap geworden. Dit krijg ik nog ineens gebroken. Ik ga het even door de helft doen. Oké, dit is wel gevaarlijk. Kan ik niet beter knippen? Oh, nee. Hier kan je niet van eten. Allemaal splinters. Ja, allemaal splinters, broers. Ik dacht wel echt stuur te doen. Stuur door dit. Jezus, bijna in mijn oog.
even slapen. Is goed. Ik blijf hier wel staan. Nee, natuurlijk niet, schat. Kan je deze even aanpakken? Dan kan ik naar de bank verplaatsen. Ik ben even aan het wachten totdat Broes terugkomt met boodschappen. En we gaan lekker makkelijk eten. Tomatensoepje gaan we maken, wel vers, dus dat is lekker. Hé, hey, daar is hij al. Nou, fijn zeg, want ik had honger. Ik zat trouwens net even te kijken. Ik heb hier dus een wondje. Niet dat je denkt dat ik al een paar dagen mijn gezicht niet heb gewassen. Hoi! Hoehoe! Ben je bevroren? En zei ik nog. Oh, zeiknat. Daar krijg ik niks meer van mee. Ik hoor mensen zeggen, het is koud, het vriest, het regen, glad. Nee hoor, geen last van. Maar ja, ik adem ook al continu deze zuurstofloze ruimte in, dus. Nou, kom maar op met die kaarsjes. Oh, je bent echt heel nat. Kijk nou. Bas, waar heb je zin in? Wat voor film? Actie. Waarom altijd actie? Romantisch. Nee, dat ook niet. Ik ga wel even kijken. Dank u zeer. Doei. Op een nieuwe dag. Jongens, jongens, jongens. Het is vandaag 2 januari. Eén dagje verder in het nieuwe jaar. Maar ik stond vandaag wat minder positief op dan gisteren, eerlijk gezegd. Ik word wakker van de rugpijn, van de beenpijn. Maar we zitten er weer bij. Gedoucht en wel. Voor het eerst sinds, hoeveel dagen zijn we nu verder? 10 dagen? 10 dagen denk ik. Ja. Weer een keer echt onder de douche gestaan. In plaats van wassen aan de wasbak. Mm. Heb je zin om nu een aflevering Koop zonder kijken te kijken? Ik ook.